Een formule bestaat uit verschillende stukjes. Dat noemen we ook wel de termen van een formule. Neem de formule h is 4 keer t plus 7. Dan zie ik dat er twee letters in de formule staan. Die letters noemen we ook wel de variabelen. Dit omdat op de plek van de letter in principe alle getallen die we maar zouden willen kunnen invullen. De waarde van de letter varieert dus. Vandaar het woord variabelen. De formule kunnen we ook nog weer opknippen in verschillende stukjes. We hebben het stukje 4 keer t en we hebben het stuk 4 keer t. Elk van deze stukjes noem je een term. Een formule bestaat vaak uit meerdere verschillende termen. Soms krijg je een langere formule, zoals k is 12 keer p plus 9 min 4 keer p min 6. Je ziet dat deze formule bestaat uit vier stukjes, dus uit vier termen. Twee van die termen hebben dezelfde variabelen, dezelfde letter dus. Dat zijn 12 keer p en min 4 keer p. Omdat de termen dezelfde variabelen hebben, noemen we ze dan ook wel gelijksoortige termen. Ook plus 9 en min 6 zijn gelijksoortige termen. Ze hebben immers allebei geen variabelen. Gelijksoortige termen kan je bij elkaar doen. In ons voorbeeld kunnen we dus 12 keer p min 4 keer p doen. Dan houden we nog 8 keer p over. Ook kunnen we 9 min 6 doen, dat is 3. Als ik die twee termen dan combineer, dan krijg ik de nieuwe formule k is 8 keer p plus 3. De uitkomsten van deze nieuwe formule zijn gelijk aan die van de oorspronkelijke formule. Om een formule te vereenvoudigen, zoek je dus de gelijksoortige termen bij elkaar. Zelf doe ik dat met verschillende kleuren de gelijksoortige termen te omcirkelen. Dan neem je de gelijksoortige termen bij elkaar en schrijf je de nieuwe formule op. Het is wiskundig gezien het netste om eerst de termen met variabelen op te schrijven en dan de term zonder variabelen. De nieuwe formule is nu je antwoord van de opdracht. Soms, als je gelijksoortige termen bij elkaar optelt, krijg je 1. Dus q is 4p min 3p plus 6 is gelijk aan q is 1p plus 6. De 1 hoef je dan niet op te schrijven. Immers, 1 keer iets blijft gewoon hetzelfde. Dus dan mag je het schrijven als q is p plus 6. Zo kun je op dezelfde manier de formule v is min 1b plus 2 opschrijven als v is min w plus 2. Op deze manier kan je formules korter maken. En als ze korter zijn, dan zien ze er in ieder geval al een stuk makkelijker uit. Bedankt voor het kijken. Abonneer je op WisWereld voor nog veel meer wiskundevideo's. Ik zeg graag tot de volgende keer.